Hey, maar je zegt inderdaad, wat een applaus voor de eerste categorie die hier op het podium zit. Als Riepstra, tegen ook wensen met deze verkeersageren van de jongens. Dank u wel. Weer een verrassing, Fadi? Ja, ik denk het op zich wel. Het is altijd lastig. Het is spannend, het is iets nice. Dus ik kan net zeggen dat het verwacht weer. Dus, Hoeveel hast je zelf hier op social media? Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben sowieso nooit heel erg bezig met social media. Ik heb wel een berichtje op Facebook plaatst, maar vooral mijn mem had het deelt en alles. En, ja. De dorst een sport die doet eigenlijk naar die fiets net voort die en waarom bij een heel jong famke. Ja, nee, dat klopt, maar dat is juist wel leuk als het echt bij tieners juist, vind ik. Hoe best er zou opkomen om deze sport mee te doen? Nou, toen ik 8 jaar was, zocht ik naar je sport, want ik hoorde altijd al van bewegen. En toen zeggen we dit en dit leek me gewoon hartstikke leuk. Het is best boeten en toch, en best eigenlijk een soort van ontbijtje eigenlijk. Maar dan is het toch wel van volwassenen, dus dat is wel leuk. Ga ik met Wolle van dat die trainingsintensiteit is vrij heeg, hè? Ja, dat klopt, ja, elke dag. Is dat ik zag van dat van thuis uit heel wat stimuleert, Buster? Ja, mijn ouders die vinden het hartstikke mooi. Mijn heid die kan ik nog steeds goed rennen, dus daar haak ik wel wat van. En mijn broer rent ook. En ja, mijn ouders vinden ik sport belangrijker dan squallen. Maar ik wil zelf beide eigenlijk gewoon blauwe doen. Ja, wat voor studie doe je? Nou, ik zit nou in 4 VWO met een beta pakket. En ik wil waarschijnlijk bewegingswetenschappen studeren. Zeker, net makkelijk om dat te combineren. Nee, klopt. Ik ga het soms wel heel erg druk, maar ja, ik wil toch gewoon heel graag beide blauwe doen. Nou, dorst ik wedstrijd in het buitenland, want toen had een WK, dus Ron of uiteindelijk had die wedstrijd in Canada. Hoe kreeg dat financieel van, Wander? Nou, mijn ouders die helpen me daarbij. Het is op zich, we zochten een sponsor, dat hebben we heel lang gezocht. Maar die wil heel vaak bij BAN nog net echt sponsoren, omdat er een heel grote kans is dat die ophouden. Dus dat is wel jammer, maar mijn ouders helpen me nou en ik hoop nog een sponsor te vinden. Het is net ook gelukkig dat ouders hasten die het financieel dus dragen kennen. Nee, klopt. Ik ben heel erg blij mee dat ze dat willen doen, maar ze vinden het zelf echt heel erg belangrijk dat ik een doel heb in mijn leven. Dus daarom willen ze dat wel doen. Tegen dank. Voor het succes dit hier. Dank u wel. Verrassend dichtbij. RTV